Verhaarden morgen, 3 punten. Tegen jong Ajax. Ken je Thijssen? Nee, ik ga wel even kijken. Regelrecht uit de jungle, Tarzan. Het is duidelijk, hier stond gisteren geen spits die top met zijn zelfvertrouwen. Dat hoeft ook niet, want ondanks dat Paul Gladon in 5 wedstrijden niet scoorde, begint hij tegen jong Ajax in de basis. En dat terwijl Sparta in Johan Voskamp nog een prima spits heeft. Het vertrouwen is groot, dus ik hoop dat nu uit te betalen. Dus ik hoop, wat ik net al zeg, morgen mijn doelpunt te gaan maken. We hebben tot nu toe een lekkere wedstrijd gespeeld, maar ik vind wel dat we tot nu toe eigenlijk te weinig gescoord hebben. En ook, paaltje nog niet. Om meer te scoren zouden Voskamp en Gladon ook samen kunnen spelen. Johan Voskamp is volgens mij in alle wedstrijden er wel ingekomen. Is ook gewoon een belangrijk onderdeel van het team. Maar we willen met 3 spitsen spelen en met 3 middenvelders. En Paul Gladon is een spits en geen 10. Want bij Dordrecht was hij niet zo goed op 10. Ik hoorde je zeggen van dat deed hij vaak goed. Dat deed hij niet goed, want hij ging gewoon later gewoon in de spits spelen. Incidenteel zou het kunnen, hè, met Paul en Johan. Maar ik denk dat het wel belangrijk is dat wij zoveel mogelijk vasthouden aan de 3 spitsen en 3 middenvelders. Of Paul Gladon vanavond wel scoort, kunt u vanaf 8 uur integraal volgen via het radioverslag op Rijnmond.nl. En morgen voor het eerst zien in een samenvatting in het nieuws van TV Rijnmond. Dat is hartstikke leuk en dat is heel goed. Dat is goed voor Sparta en ook denk ik goed voor Rijnmond. Nou, dan is het ook wel heel erg belangrijk dat we veel doelpunten gaan maken.